Op jonge leeftijd al internationaal ondernemen. Kan gewoon. In deze serie ga ik in gesprek met ambitieuze ondernemers om te leren hoe zij zijn begonnen. Met vandaag in het bijzonder subsidies. Want veel ondernemers weten wel dat ze er zijn, maar niet precies hoe ze daarvoor in aanmerking kunnen komen. Dus goed dat je kijkt naar Jong en Internationaal, een samenwerking van de KVK en RVO, oftewel de Rijksdienst voor Ondernemen Nederland. Vandaag ben ik in Rotterdam. Hier heb ik afgesproken met Julian Jachtenberg, een van de mede-eigenaren van Somnox. Zij ontwikkelen slaaprobots op basis van ademhalingsstimulatie. De slaaprobot wordt wereldwijd geëxporteerd van de Benelux tot Amerika. Julian en zijn compagnons hebben het afgelopen jaar veel internationale markten verkend. Dus ik ben benieuwd hoe zij deze stap financieel hebben geregeld en of er subsidies zijn waar je als ondernemer voor in aanmerking komt. Wat doen jullie precies bij Somnox? Nou, bij Somnox helpen we de wereld slapen. Dat is ooit begonnen aan mijn tijd aan de TU Delft. Ik studeerde daar robotica en toentertijd was een familielid van mij dat heel slecht sliep. Zo slecht dat er eigenlijk slaapmedicatie voor nodig was om in slaap te kunnen vallen met alle gevolgen voordien voor de mentale en fysieke gezondheid. En ik wilde haar helpen. En daar heb ik een uitvinding op gedaan, daar is Somnox geboren en daar is het fundament van het bedrijf wat we vandaag bouwen ontstaan. En wanneer had je door dat je goud in handen had? Ik denk op het moment dat wij een paper hadden gepubliceerd vanuit de universiteit en over deze uitvinding die we hadden gemaakt. Die werd toen opgepikt door de media, internationaal, in Japan, Amerika, grote magazines, onder andere Time magazine. En wat er toen gebeurde was waanzinnig, want we kregen heel erg veel e-mails van slecht slapende mensen die op mijn studenten-e-mail hadden gemaild, kan ik dit kopen? En toen dachten we, wow, wacht even, dit is niet zomaar een project. Hier zijn echt heel veel mensen die hier behoefte aan hebben. Super tof. Dus zonder enige marketing kregen we onwijs veel vragen voor ons product. Hoe hebben jullie de financiering rondgekregen voor Somnox? Allereerst zijn we begonnen met crowdfunding, waardoor we eigenlijk met voorbestellingen mensen ons bedrijf konden laten financieren en wij de productie op handen konden nemen. We hebben later ook subsidies aangevraagd om een deel van de ontwikkeling van ons product te doen, maar ook om ons te begeleiden naar het buitenland middels handelsmissies. Dus dan ga je met een andere groep ondernemers naar het buitenland toe om het juiste kanaal, de juiste klanten vinden en zo fouten te voorkomen die velen maken. Dus we hebben heel veel vormen en maten van financiering aangesproken over de jaren heen. Ja, maar dus ook die subsidies. En daar wilde ik nog even een beetje over praten, want daar heb ik nog wat vragen over. Gaan we doen. Ja? Let's go. Welke kant op? Laten we die kant op gaan. Die kant op. Ja. Dit is hem dus. Klopt, dit is de Somnox 2. Het nieuwste model waar we mensen dus mee helpen slapen. En heel kort hoe het werkt is, je houdt hem dus vast. En vervolgens voel je een ademhaling op het buikje heen en weer bewegen. Ik zal hem even aan je geven, Ja. zet ik hem ook aan. En dan voel je die ademhaling bewegen. Ga je zelf trager ademhalen, word je rustiger van. En de sensoren die kunnen ook meten wanneer jij traag of sneller ademt en passen zich daarop aan. Aan welke landen leveren jullie nu allemaal? Nou, we leveren nu in Noord-Amerika en in Europa. En we hebben ook in het verleden in bijvoorbeeld Japan, Rusland ook geleverd. Maar daar hebben we ook bewust nu weer even afscheid van genomen. Omdat je gewoon ziet van een land beleveren is zo moeilijk. Dat moet kwalitatief gebeuren. En liever hebben we dan de focus op, in ons geval, de groeimarkt Noord-Amerika en Europa. Als je kijkt naar exporteren, wat zijn dan de lessen die je daarin hebt geleerd? Nou, ik denk allereerst je certificatie goed op orde hebben. Hè. Om een land in te treden, zeker met een fysiek product zoals die van ons, moet je voldoen aan bepaalde regelgeving. Ook met het importeren en dergelijke van die goederen. Dus nou, daar hebben we ook weer gebruik gemaakt, onder andere van die subsidies, om met handelsreizen naar beurzen te gaan, te spreken met distributeurs die jouw product in het land kunnen aanbieden op de manier zoals het past bij die cultuur. Dus zo hebben we ons laten adviseren eigenlijk hoe je dat zou moeten doen, of er aanpassingen nodig zijn op de verpakking, de materialen die je gebruikt, de regelgeving. Dat kan je alleen maar doen door met mensen die daar lokaal wonen en werken, mee samen te werken. Want alle stappen die je nu benoemt, die zijn dus gefinancierd vanuit die subsidies. Hoe wist je dat je überhaupt daarvoor in aanmerking kon komen? Nou, niet alles is gefinancierd door die subsidies. Ik denk maar een klein deel, om eerlijk te zijn. Ik denk dat de subsidies er met name zijn om dat onderzoek te doen. Dus welk land zou je kunnen doen?
Welke stappen zou je moeten nemen? Maar goed, de uitvoering en de testen en dergelijke, dat moet je absoluut ook voor een deel zelf financieren. Maar waar het dus wel bij faciliteert, is om onder andere die beurzen die ik echt zou aanbevelen te bezoeken. In ons geval was dat CES in Las Vegas. Daarbij word je echt voorbereid op hoe sta je nou de pers te woord, maar hoe doe je een Amerikaanse pitch versus een Nederlandse pitch, waar echt veel verschil in zit. Daar zit veel waarde in. Maar vervolgens de uitvoering, ja, dat zul je echt zelf moeten doen. We hebben natuurlijk bij de lokale ambassades ook aangeklopt, want ja, daar zit een Nederlandse representative die ervoor bedoeld is om handel te stimuleren. En die kon ons weer bij het RVO bijvoorbeeld aan de juiste persoon koppelen, ja, die ons daarbij heeft geholpen. En hoe gaat dat proces van subsidies aanvragen? Is het makkelijk? Nou, dat verschilt. Als jij denk ik een heel duidelijk plan hebt, dan kan het makkelijk zijn. De ene is moeilijker dan de ander. Je moet natuurlijk wel heel goed kunnen beargumenteren waarom je naar een specifiek land toe wil, waarom je marktonderzoek wil doen, waarom het belangrijk is, hoe je eigen financiële situatie is. Want het is echt meer een stimulans dan dat je er volledig afhankelijk van kan zijn. Het is echt een booster. Maar je zult altijd nog je eigen zaakjes op orde moeten hebben natuurlijk. Jij moet het uiteindelijk doen en zij kunnen alleen maar assisteren en de weg wijzen, laat ik het zo zeggen. Dus ja, is het moeilijk? Stap voor stap. Ik denk eerst aankloppen bij een RVO, kijken welke subsidie voor jouw bedrijf van toepassing zijn. Want wat voor ons toepassend is voor een B2B SaaS start-up weer heel anders. En dan de aanvraag schrijven, wat vaak best wel goed te doen is. En dat kan je vaak ook nog met feedback ontvangen van een andere ondernemer of de adviseur. Ja. En dan hopen dat die wordt toegekend. Ja. Waar ben jij je financieel advies in? Ja, ik denk bij verschillende partijen. Ik denk allereerst door het hebben van een goede accountant en boekhouder. Maar ook bij andere ondernemers te vragen hoe zij hun zaken hebben ingeregeld. Want je zult toch zien dat een ondernemer die in dezelfde industrie werkt als jij en wellicht al in het buitenland is gegaan, heel goed begrijpt wat je niet moet doen. En anderzijds partijen als de KVK of RVO. We zijn ook bij andere start-up organisaties aangesloten. Dus je wil denk ik van meerdere bronnen die adviezen inwinnen. Want er is niet één gulden snede. Ieder bedrijf is anders en heeft andere behoeften. Dus ook daar, erken dat je het allemaal niet zelf weet en durf anderen om hulp te vragen. Ja, de KVK krijgt daar superveel vragen over binnen. Ja. Juist omdat het voor iedere ondernemer anders is. Ja. Dus dit is wat de KVK er zelf over zegt. Exportfinanciering is eigenlijk een soort werkkapitaal wat je nodig hebt. En dat kan je op verschillende manieren bij elkaar verzamelen. Via hebben, krijgen of kopen. Hebben, kijk je naar wat heb ik zelf in mijn bedrijf. Overwaarde op een pand, of misschien je aandeelhouders, familie lief aankijken. En als je krijgt, ja, dan moet je denken aan subsidies. Subsidies, hou dan wel rekening met wat tijd en administratie. En als laatste, ja, kopen, ja, dan ga je naar externe partijen zoals banken of investeerders. Dan moet je wel zorgen dat je een goed plan voor elkaar hebt, want die vragen altijd een doordacht plan. En zorg dat je ook je risico's zoveel mogelijk indekt. Laat je klant vooruit betalen of regel een letter of credit. En als je vragen hebt, stel ze gerust aan onze KVK Financieringsdesk. Dat is natuurlijk wel herkenbaar voor jou. Heb jij eigenlijk nog een tip? Ja, zeker. Ik hoop dat er al een paar tussen zaten in wat ik zojuist had verteld. Ik denk de allerbelangrijkste tip, wacht niet te lang om naar het buitenland te gaan, want anders haalt de concurrentie je in. Maar erken wel, ben ik er echt klaar voor? Want het is ontzettend lastig. En als je geen goede basis hebt hier, dan gaat het je nooit lukken in het buitenland. En de tweede is, zorg dat je heel erg gaat bezig zijn met de cultuur. Dus stel je gaat in een land exporteren, ga er een tijdje wonen. Ja. Hoe denken mensen? Hoe praten mensen? Hoe is hun aankoopproces? Je moet aanpassingen doen. Hè? Bijvoorbeeld ons product moest kleiner in bepaalde landen of andere kleuren. De modellen die we gebruikten in de fotografie moesten anders zijn. De manier waarop we iemand aanspraken was anders. Alles verandert zodra je een ander land ingaat. Zorg dat je ofwel iemand hebt die daar woont die dat voor je kan doen. En pas je daarop aan. En doe het echt gefaseerd, dus in stapjes. Het liefst eerst online, met weinig geld. Zit daar iets? Dan ga je de volgende stap nemen. En dan pas, als je echt ziet het gaat los, dan pas groot geld erachter zetten. En is dat ook iets waar je dus die subsidies voor zou kunnen aanvragen? Een deel wel, ja precies. Dus echt om dat kleine testen te kunnen doen en echt hoe zeg je dat? Om alvast een teen in het water te doen. Dat is denk ik de perfecte manier om met een subsidie te starten. Om te bepalen, is dit het juiste land? Is het de juiste tijd? En is mijn bedrijf er klaar voor? Die vragen kan je daarmee beantwoorden. Top, er valt altijd nog wel wat te leren over internationaal ondernemen. Dit is wat de RVO er zelf over zegt. Als landenadviseur van de RVO bied ik samen met mijn collega's gratis advies aan ondernemers over alles wat met export te maken heeft. Daarnaast helpt de RVO met subsidies voor bijvoorbeeld deelname aan handelsmissies, beurzen, coaching of marktonderzoek.
Wil je hier meer over weten? Neem contact met ons op of check de website. Top, goed dat het nog even is gezegd. Dankjewel dat we mochten langskomen. Ik heb ontzettend veel geleerd en heel bijzonder om jullie verhaal te horen over hoe jullie zijn begonnen en vooral ook wat jullie misschien nu anders zouden doen. Zou jij nou ook internationaal willen gaan ondernemen? Ga dan naar kvk.nl/internationaal of rvo.nl/internationaal-ondernemen.